Ein Tag wordt Jesus gevraagd, wat is het wichtigste gebod in de Bibel? En Jesus antwoordt, lief God en lief mensen. Jesus zegt, on deze twee geboden hangen alle andere geboden. So Jesus zegt, het wichtigste is dat we God liefden doen en dat we mensen liefden doen. Maar iedereen de vrouw komt op, wo doen we lief bewijzen te mensen? Wo doen we lief bewijzen te ons eigen partner, te onze kinderen, te onze vrienden, te de mensen rondom ons? Nu, er zijn 5 liefspraken, 5 wegen wo we kan je lief vallen en wo we kan lief geven door de mensen rondom ons. Nu, dat is zo wichtig dat we weten wat deze 5 liefspraken is. Want jede persoon heeft vielleicht 1 of 2 van deze liefspraken wat er ganz hoogst is en vielleicht de andere 3 zijn ganz laag. Nu, wanneer die liefspraken reden dat wat ganz laag is, dan voelt deze persoon zich niet geliefd. En zo dat is wichtig dat we uitvinden, wat is de liefspraak van ons eigen partner, wat is de liefspraak van onze kinderen, en dan waar we ons ook aanstrengen, die liefspraak te reden. Iedermaal dat is het leukste, die liefspraak te reden, wat ons het hoogste is, maar wanneer het voor andere mensen niet hoog is, dan voelen ze zich wat geliefd. So de 5 liefspraken zijn, 1, dat is aanscheren, physical touch. En so mensen voelen zich vielleicht geliefd, wenn die aan het aanvoelen is, wenn die dicht bij best, en wenn die, die best dicht bij deze persoon. Een andere weg waar mensen zich geliefd voelen doen, is met tijd toebrengen. En so dat is vielleicht uitvoeren te koffie, uitvoeren te een maaltijd, activiteiten toep doen en bloos tijd toep hebben. De andere weg, dat is met geschenken. Mensen voelen zich geliefd, wenn die geschenken krijgen, vielleicht wat kleines, oder vielleicht wat grotes. Een andere weg is dat is met die weer. En zo wil die reden dat met andere mensen, dat die aan loven dat, dat die aan hoogheven dat met de weer wat die brengen dat. En dan nog de laatste van de 5 liefspraken, dat is een dienst. Mensen die voelen zich geliefd voor een dienst dat vinden, vielleicht opwaschen vinden, der fertig renmerken, Hof opruimen, eens een dienst doen voor de andere persoon. Nu, dat is wichtig dat we uitvinden wat de liefspraak is van de mensen rondom ons, dat we kan God liefden en mensen liefden. Ik wil eens motor spreken met deze woord. Wanneer deze video is gelijk, dan wil je like opdragen op Facebook, subscribe opdragen op YouTube. Check deze video aan in je vrienden en familie en we zien ons nächste week.